Het is me weer wat, jongens. Wat een dag. Het is nog steeds bloedheet. Het is fantastisch weer. Het is heerlijk. De bruiloft is super goed gegaan. Ze zijn echt ontzettend blij. Dat is echt super leuk om te zien. Ik moet nu dus weer die kant op. Want ik moet eigenlijk even mijn spullen droppen in Amsterdam. En dan door naar Friesland. Maar ik sta nu in Muiden. Nou, drie keer raden. Zo'n plastic bord betekent, dat oranje, dat alle tijden op andere dingen rijden. Oh, er komt hier iets aan. Wat is dit? 2 seconden hoor. En dat is really? Ik hoor jullie denken. Fred, rijbewijs, auto. Want dit, dat zeg maar echt niet. Bejaardentehuis Simba, die heeft 4 jaar geleden al iets van ons gehad, maar... Gisteren maakte Rutte bekend dat hij opnieuw premier wil worden. Ik hou zeg maar echt heel erg van regen en onweer. Het is echt super mooi als je binnen zit. Maar het was zeg maar dit. En nu wordt het dit. En het komt hier steeds dichterbij. Dit ziet er niet oké uit. Ik zou eerlijk zeggen, ik heb niet eens een jas bij me. Wat vind je daarvan? Blues, hey. Een hele nieuwe, frisse, goede zondagmorgen, mensen. Het is hier best nog wel fel. Grappig. Ik ben nu... eindelijk weer eens in Friesland. Ik werd zo straks wakker van een keiharde onweersbui. Snoeiharde regen. Maar wat klinkt dat lekker als je gewoon 's ochtends in je bedje ligt en je weet dat je vrij bent. Dus niks aan de hand. Ik ben net wakker. Ik heb helemaal een opgeblazen gezicht gewoon. Ik keek net in de spiegel. De wondjes zijn al heel mooi aan het herstellen. Maar dat duurt nog wel echt een week voordat het eraf valt. Maar... wat is het hier groen, jongens? Moet je nou kijken. Maar de tafel is heel lief gedekt, dus we gaan eerst even eten. En, Jeroen die is er ook, Shumar is er, Gustavo is er, Siem is er. Hé, mama. En we gaan met z'n allen lekker eten. Zeg eens goedemorgen, jongens. Goedemorgen. Hey. Mama, die comedy is een deels. Dit is Jeroen zijn manier van kraafsnijden. Maar dan moet je dus... Huh? Doe je serieus bakpapier kaas om kaas? Ook even zien. Ja, want die kaas is zeg maar nieuw, dus dat is heel moeilijk om die te snijden. Nou, kijk eens wat er. Hè? Tadaa! Stukje bakpapier. Dus, als je dit ook hebt met kaas, stukje bakpapier door je kaasgaaf en het gaat zo. Dat ik niet helemaal in orde ben. Mijn vader heeft me net gefilmd. We zijn inmiddels een uur verder. En ik ben het nog steeds aan het doen. Komt erbij. Die word je toch te blij van. Kom erbij. Kom erbij. Ja, ik heb wat problemen met de eyeliner. Dus gelukkig is Alfredo er. Klaar. Klaar? En dan moet je niet omhoog kijken. Van vrijdag zou je een pincet halen voor mijn wenkbrauw. Want zoals jullie zien, ziet dat er niet uit. Maar hij is inmiddels al een half uur boven. Het is wat met de jongen. Dus we gaan even kijken wat hij aan het doen is. Hij is hier beneden.
Ze zijn hele andere dingen aan het doen dan dat hij had gezegd. En mij maar laten wachten, dat is toch wat? Ja. Daar is hij eindelijk. Yay, mijn wenkbrauwen kunnen gedaan worden. Joepie. Weet je wat het fijn is, Xio? Nou. Zegt ze ineens, kom, we gaan naar buiten, we gaan naar de taart. Heeft ze weer, wat is dit, kwarttaart? Dit is een citroen. Grieksjoghurt. Jongens, jullie zouden het moeten proeven, maar net even zelf gemaakt. Gewoon, heel makkelijk. Dat is helemaal klaar. Ondertussen is hier een competitie gaande. En natuurlijk zijn de heren sterker dan de dames. Pardon, mijn man is geen dame. Wacht eens even. Hoeveel staat het? 5-9. Ja, toch? Ja. Nee, dat is gewoon voor mij. 5-9. Staat dan vredig deze, voor? Deze kant wel. Nee, tuurlijk niet. Dit is dus een typisch voorbeeld van dat je kan zien dat ik echt zwaar geadopteerd ben. Nou, mijn ouders die lopen allebei nu in een geweldig schort. Moet je eens even kijken wat ze aan het doen zijn. Tien, wat doe jij? Ik maak gehakt spiesjes, Griekse gehakt spiesjes. Dat betekent dat er door het gehakt wat peper en zout uiteraard zit. Daarnaast knoflook en komijn. Maar hoe verzin jij dit? Want jij bent dan thuis en dan denk je van, nou, ik ga Grieks balletjes maken. Dat kom je eens ergens tegen in een recept. En dan denk je van, hey, dat ga ik onthouden. Dat heeft mama onthouden. En dan ineens van, dat moet er ook nog ergens zijn. Nou ja, en dan staat hier dus, wordt echt kip bereid op een of andere manier. Hoe is het? Dit is alleen nog maar gekookt. Even voorgekookt en dan hoeft het niet zo gezegd lang op de barbecue. Maar hier is mama. Mam, wat ben jij hier aan het maken dan? Je bent groentes aan het wokken. En die doe ik dan even in de repjes meteen. En die kunnen we dan heel goed plat slaan. En dan leggen wij die op de barbecue. Vrepjes, plat slaan en dan op de barbecue. Nou ja, dat is wel even geroosterd door de barbecue. Met groentevrepje erbij. En ik kom serieus niet verder dan een kommetje melk met krusli. En? Er is echt wat mis met mij. Ik heb dit echt niet meegekregen. Maar kijk, hier op de tafel liggen dan ook nog weer allemaal dingen. En buiten staat, jawel, kunnen jullie het zien, de barbecue te fikken. Wat zijn dit? Dat zijn kleine slaafinkjes. Die kun je kopen in de winkel. Maar niet zo klein. Jawel, ook wel. Die kun je ook zelf maken. Mensen kunnen veel meer zelf dan wat ze denken. Bordjes, kippetjes komen eraan. Broodjes worden straks gesneden en geroosterd. En wij gaan voor pure natuur. Dus alles wat je maken zit geen toevoeging. Nee, dat is waar. Je weet nu ook echt wat je eet. Precies. Ja. En je waardeert het nog veel meer. Je moet werken voor je voedsel. Je weet wat je ervoor hebt gedaan. Maar ik werk hard. Die spiesjes die duur je dan eerst in de week? Ja, anders verbranden ze op de barbecue. Als ze nat zijn niet. Ook misschien iemand geleerd. Het wachten is nu daarom op jouw helpende hand. Ik hou zoveel van deze lieve, geweldige ouders. Ja, ik heb een haarspeltje in mijn haar, dus ik kijk niet. Nou, zie dan. Ik hou zo van deze ouders. Heerlijk. Ik wil wel een kusje hoor. Mama die heeft een raar haarspeltje in haar hoofd, dus dat mag even niet op camera. Nee, dat moet je bij mij zeggen. Bij mij markeert, aan mij markeert niks. Nee, jammer. Daar is mijn schatje. Hoi. Oh. Hi beestje. Hi beestje. Kijk maar eens hoe groot mijn hand is. Kijk hoe groot katje is. Knoflooksaus met komkommer, volgens mij. Auw. Doe je? Zo doe ik het. Oké. Spierballen. Wat? Spierballen? Kijk, dan laat ik eens even zien hoe dit dus moet. Je krant moet ten eerste wel goed zitten. Stevig natuurlijk. Stevig. Dan moet je zorgen dat de stevige kant, dat je die gewoon daar hebt. En de spierballen. Kijk jongen, zo doe je dat. Jij bent wel echt professioneel.
Ik ben echt een professionele blazer. Kun je weer inhuren? Wat is jouw taak? Jij mag weer. Hallo. Kun je dit doen? Ja. Jongen, het is goed met jou. Kijk nou, wil jij heel even de tafel... Heb je de tafel al gefilmd? Ja. Dat zie ik er ook uit, jongens. Lekker warm. Verleden, hè? Ja. Ik en mijn zweef hier zijn weer aanwezig. Nou, inmiddels is het avond. En Stracciatella is ingeschonken. Oh man, wat heb je erbij? Cranberries. We lopen weer in Amsterdam. Over de grachtjes. En ik ben zo meteen bij mijn werk. En dan ga ik weer wat spullen pakken. Wat spullen wegleggen. En dan ga ik door naar Rotterdam. Want ik had nog een afspraak bij Phoenix staan. Bij Shai en Murat, die ga ik vanmiddag zien. En ik had Murat beloofd even aan hem te laten zien hoe je wallen kan wegwerken. Dus ik heb er heel veel zin in. Dus ik heb een uurtje nog hier en dan moet ik door. Nou dacht ik, zeg maar, dan daarna was het klaar. En dan zou ik rust hebben. Zat ik net in de trein. En ik ben wel eens vergeetachtig. Dus als ik echt dingen moet onthouden, dan schrijf ik dingen in de agenda. En dan zet ik er zo'n aantekening bij of zo'n melding van een dag van tevoren even laten weten. Kreeg ik net een bericht. Morgenochtend, 10 uur, tandarts. In Zeist. Maar dan moet ik speciaal voor de tandarts op en neer naar Zeist. En ik heb het al een keer afgezegd, want ik heb 3 gaten in mijn mond. Ik heb echt... Jongens, mijn lichaam, ik word er echt niet goed van. Ik ben zeg maar in heel veel dingen een speciaal geval. Leg ik nog later wel een keer uit. Maar ik heb nu ook weer 3 gaten in mijn mond en daar loop ik al bijna een jaar mee. En die moeten echt gevuld worden, maar de vorige keer had ik ook al geen tijd. Dus ik moet echt morgenochtend wel naar de tandarts. Ik ben nu in Rotterdam. En in Rotterdam ben ik denk ik 4 keer in mijn hele leven geweest. Dus ik heb echt geen idee waar ik naartoe moet. Trams. Ik zie een tram. Oké, okay, eerst uitchecken. En we zijn op tijd, dat scheelt. Check, ik mag weer door. Waar gaan we naartoe? Hoe heet je? Ik ben Dunja. Dunja, en door jou eigenlijk ben ik hier volgens mij. Dat toch? Klopt. Ja, ik denk, gek. We moeten iemand hebben en dat is Alfredo. Ja. Dus we gaan eens even kijken wat we kunnen doen hier. Yes. Weten jullie nog? De behandelingen. Beter om er eigenlijk, ja... Je kan er make-up op doen, maar toch, omdat de zon niet schijnt, dat is vooral tegen de zonnebescherming, laat ik het liever luchten, zodat het gewoon, het is eigenlijk beter. We zullen er een filmpje van maken. Dat doe ik eens een keer weer buiten de deur, zie ik er weer zo uit. Lekker bezig, Fred. Aanwezig, ja. Juist. Yes, we zijn aanwezig van X. En Alfredo die gaat vandaag proberen om mijn donkere kringen, zodat mijn vermoeide blik opeens een stukje frisser wordt. Zie je dat? Zie je dat? Perfecte huid, maar alleen die kringen, jongens, dat kan echt niet. Maar het is gewoon genetisch. Dus ik ga eens even laten zien wat we daaraan kunnen doen. Oranje. Maar we zijn even bezig met licht en geluid. Hoi. Hoi, cameravrouw. Yes. En zometeen gaan we beginnen. Ja, man. Leuk. Before en dan straks after. This is the magic! Oh my god, het is gewoon weer fris en fresh. En dit is eigenlijk hoe ik me voel. Dat is het. Ja, snap je? Maar dat is het. Want het is mooi. Vaak wel, op het moment dat je dat echt genetisch hebt, ja. Dan straal je iets uit wat je helemaal niet bent. Want je bent niet moe. Precies. Dus ik heb het weer teruggebracht. Fucking hell. Alsjeblieft, jongen. Top. Topper. Zo, dankjewel Murat en Shai. Super gezellige mensen, leuk studio, leuk gewerkt. Murat zijn wallen weggewerkt en het was gewoon kort maar krachtig en gezellig. Ik ga nu even wat eten met een vriend van mij, want ik ga nu zomaar op en neer naar Rotterdam. Dus ik ga nu even kijken waar die is, even de stad in en dan vanavond naar Zeist. Oh, fuck my life, hè. Oh, jongens. En morgen om 10 uur naar de tandarts. Zo, een hele goede morgen. Het is weer een nieuwe dag. En ik ben net bij de tandarts geweest.
Maar ik heb een huid-haar-nagel aandoening. Dat is gewoon dat is genetisch. Dat heb ik van mijn moeder in Colombia. En helaas vallen ook mijn tanden. Nou, niet uit mijn mond, maar vorig jaar had ik 9 gaatjes op wortelkanaalbehandeling. En kroon. 2 wortelkanaalbehandelingen trouwens. En nu had ik alweer 3 gaatjes. En ik moet nog naar de kaakchirurg om tanden te laten verwijderen. Nou ja, zo heeft iedereen wel wat. Ik ben klaar, jongens. Ik ga nu lekker naar Amsterdam. Ik ben nog 1 dagje vrij, maar ik ga de hele dag alleen maar editen. Dus op naar Amsterdam, op naar Loutje. Ik hou hem voor gezien. Doe even in het licht. Vond je de video leuk? Doe vooral even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren en ik zie je heel snel weer in een nieuwe video. Ik ga rennen. Doei doei.